Sure. Ze halen wat noorden op een zang, jongens, maas. Een bescuit met pasta, maar die pasta met wiet met bruidezen. Vond je? Nee. En ze zit koud. In uw tuin. Dat het dan even in die orentuin. Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlag. Ik ben Krek Wekker. Ik ga me in de kleinstroept en jij Ilde al. Die zit ze al heel zaken. Die zit alleen in huis van televisie. Dus ja, het is een man die het met chits. Ik ga het bed even joh, smeten de kersen er nog even op. En ik moet zeggen, dat is in deze nieuwe slipkamer dat is wel een stukje makkelijker, want ik ken er hier heel mooi bij. Bij die andere slipkamer moest ik altijd wat skeefsteken vanwege de skeve plafonds, zeg maar, de morgen. En hier heb ik alle route, dus dat is wel lekker. Ruudje even hier en wat frisse lucht naar binnen. Oeps. Zo. Nou, zo. Hopla. Ik zal even zien hoe het mijn Ildo gaat. Goedemorgen. Hé, liefje. Zo, dat zo. Hey. Hoi. Hoe is het? Fjouwer. Nou, du bist nog maar 2. Ik denk dat het fjouwer best. Hoe oud bist u? Fjouwer. Nou, dat is dan het verroor in je nachtje tiert, hé. Ja. Jongen, joh, doe ik eens snel. Het gaat me wel vast te snel, hé. Zullen we Pigme weer op de stroom zetten? Pigme. Zo, ik kan die vannacht doen. Kom. Hi. Hi, het is een workskap. Zo. Hier. Hij is lekker slipt? Ja. Tje, zakelijk lekker onder het tekkentje. Hé, mandje. Zo. Mijn boekje lezen. Een boekje lezen? Met je naaiboekje, hè? Zullen we hem eerst in ballen van je meid? Zullen we dan een boekje lezen? Doe het een biscuit? Wat was toch, haar biscuit of ballen? Biscuit met pasta. Biscuit met pasta. En de Sure. Ze halen wat noorden op een zang, jongens, maas. Een biscuit met pasta, maar die pasta met wiet met bruidezen. En wat was toch, hè? En pasta en vlakken. Pasta en vlakken. En was ik een stukje bal met leefpastei. Nee. Oh, dat vies je toch zo lekker? Nee. Oh, zie je eens? Nee. Dat hebben gewoon. Oh, dat had je bij Beppe gewoon. Ach, ja. En was het een bal of biscuit? Zakenvlees gewoon in de vlees rollen. Ja, ik scoor in de maag. Het kost mij naar maar. Klasse, jongen. Maar in de maag. Brazilië. Oh, maar is dat shit, joh. Klasse. Ze wist ballen dan veel dan? Nee. Met vlakken? Ja, die kan wel uit. Nee, ik maar. Ja, ik help die. Het zit erin. Joehoe. 12 woordjes. De viert. De viert. Wiert, best wiert? Nee, schat, het viel zo. Best heel warm. Ja, ik schrijf een bal van zware zaken. Kleister die vast even op de tablet aan de kant. Maar ik had hier nog een goal scoren, dan heb ik mijn opdracht voltooid. 12 minuutjes. Ja, dan doen we het. Dat ben je hem dus exact, maar die tablet wil er wel eens raar van. Oh, de handjes maar eruit. Oh. Kom. Kom je maar, ja. Hoppatee, die hand rek uit. Ja. Aardse Zo, nou, kroep hem maar uit. Ja, jongen, die tablet, dat is me wat. Maar ja, 12 minuutjes hebben we al praten, ik ben heel benieuwd. Zal ik ondertussen even de bal en biscuits maar. Mag die deel lezen? Ja. Jongen. En waar moet je dat weer oproemen? Ja, doe je. Ja, goed zo. Vriend. Eén dienstje zie je, ja? Zo donker hier in huis. Wat zei je leven? Jiske krijgt naar boeten. Nee, maar Jiske krijgt naar boeten. Die moest nodig pissen. Ja, die is 's nachts altijd wel binnen. Maar morgen zal er dan ook wel heel graag uit. En dat is net wie het schat. Dat is wel wie het. Dat is veel. Oh, wat een beetje. Nou. Ze hebben iets drugs onder dan? Dat is veel net lekker. Oh, hier is het wel goed, denk ik. En in die bedje dan ook weer. Hè? Nou, dan eerst droge kleren aan. Dan we de zaken met het eerst heel doen. Droge kleren, hè? Kom maar, schat. Ja, even dikke liefie. Kan gebeuren. Was toen zijn in de douche? Ja.
Ja, even opwarmen. Ja. Zo hè. En dan doen we hyper de piep. Hoera. Oh, dat is wel heel volle pisje, man. Is juist wat te volle drinken, hoor. Nou, ik zal heel even omklaren en lekker in de douche doen. Zullen we dat doen? Nee. Of een beetje badje? Nee. Een beetje badschoen erin? Nee. Nee, dat is er niet. Dat was wel een beetje skin. Dat was douchen of in badje? Wat? Nou, dan maak ik het met een badje vol. Zullen we dat al proberen? Nou, is het lekker in bad? Is het lekker, jullie? Mooi. Zal ik haar beter even nog helpen? Het is net wierd, maar dan is dat echt wel weggeleerd. Nou, en zo is het nooit een saai moment op de betieren mannen in huizen van de Royal Boersma. Er is altijd wel wat te doen. Nou, ze hebben het zakenmaan al omkleid. Hè? Lekker, jullie? Gaat het hier? Oh, lekker. Dat is lekker van de schoen. Wat heerlijk. Een schoenbadje. Laatst een heel leuk naar dekbed-trekje hebben. Met knietjes en vastjes. Vond ik zo schattig. Ja, ik ken die er nog een keer op. Vond ik wel leuk bij dit kamertje passen. Want nou, officieel slipte Ildo altijd boven. Maar dat had we toen omruilen met zaken. Omdat zaken net zijn beste sliepen weer. En Ildo die slipt altijd wat erop. Die zijn dan ruilen we zonder die zaken mooi tegen bij ons. Ja, en nou slipt zaken op ons oude kamertje. En wie natuurlijk op zijn eigen kamer. Maar Ildo slipt je zo lekker. We zijn, waarom zullen we dat weer verhoren? Want als ben je een keer goed sliepen, nou ja, dan mag je geen ding verhoren, denk ik. Dus ze hebben ook mooi sliepen. Lekker in het campingbedje en dat aanhaasten. De naaie bovenkleren is wat in de ombouw. Dan krijg je bij de band daar hun slipkamer. Hé liefie, had je al omkleid? Goed zo. Nou, en ik dacht van dit dekbedje past wel leuk bij dit kamertje, een beetje de junglekamer. Zo zaken. Nou ja, verder. Schattig, hè? Ja. Ja. Ik pak even zo. Ja. Nou, dan is in ieder geval één van de beide band had maar vast in Bad West. Dat mag maar eens betiert. Gelukkig gaan we op vakantie, dus ik hoor net heel snel. Alleen nog, we hebben nog wel wat oors leuks. Wat zei ze, Leeuwen? Nee jongens, zaken te kleren hoor. Hoor een keer weer, ja. Maar Jara had Jood een volleybalwedstrijd. Nou, ik zei misschien wel leuk om daar even te zien. Dus ja, we zitten net heel wat onder de te druk, maar het lijkt me wel leuk om daar direct aan het hoekje te zien. Dus daar gaan we eens even zien. Het is mooi in Den Bosch, mooi dichtbij, dus maar snel eten, dan ga ik nog net kleren maken. Er zit even een kink in de kabel. Nou, alle 16 toers op knuffels erin. Zo. Maar het is wel lekker fris en fruitig. Ik kies er wel lekker in koesen. Nog zit toch echt ballen. Speelbijtje. Even zien. Biscuiten. Vlakken, Jerk. En duo pasta. Wat zei ze, Leeuwen? Was het eruit? Ilde had even al het wetter over het badje heen die. Het is helemaal wetter. Die mijn vroeger zelf weg. Meer wetter naast het bad dan in het bad. Nee, zaken ook met de douchen, schat. Meestal douchen ze together, dus ze zullen wel denken, waarom maak ik nou alleen nog? Ja, ja, was het eruit? Oké. Kom maar aan. Was het goed? Jouw kleintje? Vind je het lekker in wat? Ja. Ja. Is al je schoen erin, hé? Ja. En wie weet er al je heen hier? Naast het badje? Ja. Is alles eruit bargen? Ja, hè? En een vader. Ja, even lekker eruit vaaien. Ja, nou, hartstikke leuk. Wat was het haar? Vlakker of het zit er Vond je? Ja, ben je het acrobaten? Nee. Wie was? Was het zelf? Ja. Nou. Dan smaakt hem ondertussen de bal, hè? Dat is in bed maar even, ja? Nou, dus dan komt het nooit weggelegen natuurlijk. Zaken eten, liefie. Oh, dit is wel een draadje. Kijk nou, dat is zo. Oh, dit is een babytje. Doe het zo aan. Goed? Draai dan even al. Nee. Je komt met een draadje. Nou, dan zeg ik maar als het sleutel op gebed, jongens. Maar het zit bij hem dus net al een liedje bij. Het is wel heel gezellig, maar het is altijd wel praktisch. En
Hilde heeft maar de kleren al echt dramatisch. Wat is dat? Wat is dat? Als je Hilde wil vlakken. Oh, Saka zit al best. Tje, is dat zo'n Hilde, ja? Nou, ik doe havertjes. Nou, wie zit even naar? Pieter. Maar is net alleen de vlakken op, Pieter? Maar is het biscuitje op, Pieter? Hilda, wat zei dus toen krijg je? Zaak had Hilde wat leerd, je moeder. Nou, maar ze elke keer vriezen. Die mammy. Die baby. Juist, die mammy. Die mammy. Nou, eten jongens. Dan geven we aan even het hier aan. Nog even de trui hoor. Zit leuk. Oh, vetje direct. Hallo. Gezellig. Vetje komt met Jiske bordje. Maar Jiske zit in de hachting. Nee, Jiske, ik las in de tuin. Dat is wel gezellig. Nou, ik zeg zeg niet. niet. Met zit hier, wat nou vrienden alle bij delen? Ja, hij is 2 tuinen om in te bordje. Oh ja, hij is lekker. Ja, dat is een lekker grut. Kun je bij ons in de tuin en bij ons het in de tuin. Dan we maar lekker weer rotzooi maken. Want kun je dat goed of net? Nee, dat is... Een vetje watje. Tjusje er weer. Vetje had zelfs al een keer mijn lamp aanbieden. Ja, Vetje houdt van dingen ergens aanbieden. Dat doet Jiske net. Jiske houdt van Rivella-flessen. Krijgt zelfs boeken. Wat zei het? Kroepen? Ja, nou. Ja, lijkt het wel kroepen. Een vetje. Ze ben achter corona omdraven. Een vetje, een jongetje. Nee. Ik ben bij de vankers. Met vriendintjes. Vetje zit te kakken. Jiske, Vetje. Vetje zit te kakken. In uw tuin. Doe het dan even in die orentuin. Waar maak je het nou weer oproem, ja? Oh, met Shibbe. Oh, Shibbe draaien. De keuteltje. Ja, kom maar naar die tuin. Maar Jiske daar maar een keuteltje draaien. Hè. Ik zit weer kakken. Ja, eten. Heel laag. Heel leuk. Oh ja. En even in. Alsjeblieft. Dankjewel. Dankjewel. Zei ze nou dankjewel? Wat zei ze toe? Dankjewel. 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 Dankjewel toch? Dankjewel. Dankjewel. Machtig. Ze had heel veel van die Nederlandse witjes ertussen zaken. Maar ik kan zeggen, misschien is in het Nederlands wel beter de witje leren. Oh. Dat, dankjewel. Wow, dat zei ze haast nooit. Dit is een boefje. De mensen zitten nog even verder. Dat duurt het altijd wat langer. Apart is dat altijd. Zal ik het even hier door haar spul in de wasmachine smeten? Dan is dat ik maar weer skeer nou. Zo. Go. Ik kan dat maar bij. Skeer weer. En ik zal even wat om mezelf doen. Dus, nou, even wat op Calafatria. Het stutje vind ik op zich wel prima. Misschien lijkt dat Joert wel lekker zag. Even lekker het gezicht uit de hollerij. Ik had heel vaak los. Maar enkel hak was even mijn nog ervan en dan gewoon lekker omheen. Lekker wild hak ervan. Dus, maar even wat op mijn hollerij dan een keer maar snijden. Ja, dat in. Ja! Hallo. Hallo, liefie. Even tussen spoetsen. Stil nog even biscuiten op. Nee. Ja, kom maar. Oh. Waar is ze nou weer? Op een slukje. Trui eindelijk, jongen. Ik ga het opbrengen. Zo. Nou. Mijn peeronderbrekingen. Maar kom maar op. Zeg maar wat. Gelukkig ga ik mijn bergtrek mooi opmaken. Dat scheelt wel. Mama, maar even chill. Hoe doet je altijd wat heel light springen dan de jullie exercitie hier. Oh. En chill in je nice hier. Boe! Oh jongens, mijn bed! Kan ik nooit kijken worden. Wat ik geen trampoline zaak, hè? Nee, was je? Ik zei dat ik geen trampoline. Waar doet je? Oh, ja, oké. Ik ben er zo virus klaar van. Maar ik ga hier nog even aan. En heel de middag tussen poetsen.
Nou, ja, shit, dit is dan ook wel grappig, hè? Zo, ik had hem wel heel snel omkleid, maar hier lijkt dan de pyjama, zeg maar. Oh, jongens, die man ben echt net om wie besteed. Ik vind moa's altijd echt hectisch. Dat zei ik laatst al een keer. En toen vroeg je van, wat is die moa's routine? Nou, weet ik eigenlijk net eigenlijk. Er is net een moanne die het vlekkeloos verrent. Dat jij trekt wel een beetje. Nou, een beetje bied denk ik bij Ben. Nou, natuurlijk een wie het bed van Hilde, die moest niet nog even in bad. Pyjama's op groen. Bescuit door de hele tafel. Maar ach, het is zo verrikking die Ben. Het is heel leuk. Oké. Ik zal de laatste dingetjes doen. Hier maar eens op naar je haar alleen. Nee, dan wat. En dan kink ik naar rust, hoop ik. Mijn bak koffie. Handig zijn tafel, ja. Maar alle gatjes. Meestal stafzoeg ik hem ook nog even. Even de naadjes. Maar zo'n hand stafzoeken. Alle naadjes even eens een keer. Dat er al je mooi tussen zit. Nou, ik zal zien hoe dit gaat. Ja, we gaan het hier dan tussen poetsen. Hilda nog even. Gaan we 3 minuten. Daarom, dat redden we net. Nou, jaren met volleyballen. We gaan in een jaar uit daar. Was ik mij? Was ik? Ja. Nou, kom, zaken ze wees die hier dan? Ja, maar ik het zelf doen? Nou, begin maar. Mij wel. Kom, Ellie. Ja, en kom. Doe het tussen poetsen, mij. Mijn toe. Toe. Wat doe ik nou weer verkeerd? Kom hier, tussen poetsen. Ik best zeggen. Nou, net staan zitten. Maar een stukje zien we. 1 of 2? Ja, joh. Was het 1 of 2 stukjes? Nee. Het tussen ook kost. Wauw. Heel goed, meid. Zullen we dat zien en tellen? Dan haast weer, oké? 1, 2, 4, 6, zo. 8, nog een. 10. Had ik nog wat uitspuien of net? Goed zo. Dat we dit hier bij in de hoos in de taartstoel. Dus werd dat hier nog niks. Was het 1 of 2 stukjes hier maar? 3 vlechtjes. Nou, dat komt wel leuk, hè? 2 stukjes? Als je wat haast over. Zit er 12? Tja, die hebben we leuk. Als je wijst die dat spuit. Oh, die is toe, denk ik. Ja. Goed. En ik moet de kamer. Maak je zusje mee hoor. Netjes. Ik maak mijn echt met jam. Oké. Nou, als het een beetje klebers komt, dan shut mij nog even gewoon wat. Zullen we dat aanpraten? Ik heb jam niet om de keuken. Ik doe maar even de mij wel. Ja? Nou, kom hier dan even de spjaaltjes mij. Ja. Oké, kom. Hij is wel mooi. Van de week, hier zaken zijn hier echt al een keer zelf. Die best wel goed slagen. Alleen het kuifje net. Dan gaan we daarin maar aan de slag geweest. Dus daarom zei het er nou ook van dan probeer ik nog even het kuifje. Dus dat is wel best genoeg. Ze matten toch een beetje, hè? Dus het scheelt me ook weer werk. Dus dat is wel mooi wezen dat we dat aan helemaal zelf kunnen. Nou, Hildo is alweer pleiten. Ik maak weer even achterom. Echt lietse door op het heen, jongens. Lietse, proef. Wie is er weer aan het springen, hè? Zo, even hier toch. We hebben de spjaaltjes. Waar is die dan aan? Oh, daar. Ja. Vetje, dat is waar. Dat is natuurlijk denk ik. Wat denk je toch? Ja. 2 stukjes zullen we dan, hè? Bovenop? Deze. Ja, 2 spjaaltjes erin. Leuk man. Zo, iets. Wauw. 5 flauwsijs. Zo'n paardje flauwsijs. Fjouwer seizoen? Ja, schitter. 5 Fjouwer seizoen. Wordt net helemaal goed. Nee. Fjouwer 4 seizoen is het. Hé. Ja. Fjouwer Flauwer. 4 4. 6 6. Zo'n. Zo. Ja, dat is hem. En papa. Nee, we gaan naar het volleyballen van Jara. Oh, netjes. Wauw. Goed idee, hoor. Het scheelt me maar aan een heel wat werk, hé. Zat simpel in mijn eigen van. Ja. Ik heb gewoon een beetje iets heel. De camera heel leeg niet zien. Dus het is een beetje een dikke laagje. Dat is dus echt wel vet. Gaat het heel netjes Het is doen. een beetje zaak. En hier een keuken. Klasse, jongen. Je bent toch heel, dus het wel heel goed, man. Ik vind het echt leuk. Leuk werk? Als ik het zelf zie, dan is hier een beetje nog zaak. Ja, het is heel netjes Iets doen. is dat toen
Ik hier het eigenlijk goed, hè? Super, Ik hier perfect. het eigenlijk al, de kuiven die ik al in hem omheen, maar toen zeg ik dit een beetje. Ik dacht van, net op mijn dit mooi vindt. Nee, super. Wie bent klaar? Zullen we die kant op? Ja! Let's go! Ja, nou jongens, dat is dus een inzichtje in uw moaasritueel. Het is altijd hectisch, er is altijd wel wat. Ik vind ze echt gouden bandjes, maar gasten, ze praten er de een van alle scenario uit. Maar ja, het is wel heel leuk. Maar nou ja, daarom vlog ik dus net heel vaak moa's hier repeteerd. Want het is altijd wel heel hectisch. Maar gaan we toch een keer zien hoe dat hier ongeveer gaan kan. We gaan op naar Damwart, naar de campus. Daar zal Jara volleyballen. Koffie. Wat vermetje, lekker platje. Yes, go. Nou, we zijn in Damwart, maar we moeten een eentje rennen, hè? Ja, ik heb plak mee, maar iedereen wil voor ons steken. Iedereen wil het voor ons zijn. En meestal paak zaken zijn dat die voorhand hebben plak. Maar deze keer net, hè? Nee, maar vooral Deze omdat keer we net. nou maar komt binnen, denk ik echt nog voor de meesten, omdat het in een wedstrijd. Ja, en het begon om 9 uur en het is nu correct tot 10 uur, jongen. Dus de meesten zijn er al, hè? Ja. Maar ja, wie hoe zelf net mij te doen, dus wie hoe net per se op het hier te wezen, hè? Maar ik denk, dit is nog net al in mei, denk ik, ja? Wat nou? Felle zinnen? De zinnen? Nee. Nou, kom. Oh, jongens. Het is een draakje. U liet zijn gouden draakje. Bye. Heerlijk waar. Speelt het. Ja. Nee, dit is beter. Lekker. Beb is rek. Ik zeg Beb haar auto weg. Dus die shit ik bejaren. Ja. Hij gouden. Oh, zaken. Ieder van een handje. Tje. Trek wat. Maar ik durf Doe maar. Doe eens trek op steen. Ja, wist. net van mij, hè? Nee, zie je hetzelfde in betag. Ja, goed. Hoppa. Geef maar mal, Hilda. Nou, even op uw wachtje. We komen er nog eentje van jullie. Dan ik eigenlijk wel. Doe ik nog een. Nou, let eens zien. Zaken nog een. En spring. Hilda springen. En spring. Yes. Go. Die is jet of die het hoort het hier. Omdat ik Oh, niet de lied. Toen ze trainen moesten. Hoe zacht? Toen ze trainen moesten. Hoe zacht? Oh, ik denk dat niet. Oh, oepsie. Ga maar naar boven, denk ik. Ja. En Jara speelt achterin in het lichtblauw. Ik zie dat ze met shirt zwaaien. Nee. Maat ik net. Ze maat ik even fanatiek bezig geweest natuurlijk. Dus, nou, hartstikke leuk. We hebben eens een keer wat anders dan voetbal. We hebben ook bij volleybal. Zet hem op, Jara. Ze gaan nu 2 wedstrijden door. 2 correct verlenen helaas. En ze binnen nu even op het warm maatje van de tredder. Wat hij hem? Ik ga eigenlijk wel drinken. Gaan we die van Beppe krijgen? Oh, wat een feest, man. Nou, Zaak had een kameraadje voor mij de Pokémon kaarten, dus die vermaakt er mee. Gaan we heel veel rijden? Ah, mooi man. Superleuk. Dus wie van mij wel? Ik ga met koffie. Dus dit wordt een heel leuke mannen. Ja. En ze hebben van start. Lichtblauwtje en donkerblauw. Ja, er zit achterin, is dat? Oh, dat is lekker donkerblauw. Werk een donkerblauw? Oh ja. Nee, dit is bij lichtblauw. Oeps. Ja. Oeh. De horenpartij slaat op. Oeh, ja, dan pak het. Goed zo, Jarelin. Klasse. Ja, dan moet opslaan, jongens. Daar komt ze. Goed zo. En ze bent tak aan de laatste wedstrijd. Ik hoop dat ze deze toch even winnen. Een goede afsluiter, dat zou mooi wijzen. Dat gun ik ze wel. Ja. Hoppatee. En yeah! Hoppatee, klasse vrouwje. Nou, dat is mooi. Dan nog in je man. Yes. Woe! Klasse Jara! Woe! Mooie wedstrijd die laatste. Hey. Hoeveel weer nou? Hoeveel je nou op, laatste? Ik weet niet meer. In ieder geval won.
Ja, super meid. Dat is wel lekker. Oeh, mijn telefoon. Ja. 23? Oh, best gedaan. Nee? Oeh. Super leuk, Jaren. Nou, super leuk. Ik zal het spul inpakken en dan gaan we op naar huis. Top. En we zijn bij de auto en Zaken en Jaren zoen bij Beppe Klaasje mij rijden. Nou, dan gaan we er wel een hele leuke man op zitten. Ik ga je hem snel laten hoe dat morgens wel eens bij ons erom naar gaat. En waarom ik dat net zo vaak vlog, want dat is altijd een hele hectiek. En we hebben de wedstrijd van Jarenwest van het volleybal. En echt leuk om daar een keer te zien. Meestal komt het net zo goed uit, want dan had Zaak ook een wedstrijd van het voetbal. Maar toevallig kwam het nou wel een keer uit. En Zaak had hem heel best vermaken met de Pokémon kaarten. Dus dat kwam heel mooi uit. En Ilder had mooi Bart en Meloes, knutselen en dingen. Dus dat wie al met al een tierenslag aan mannen. Hey jongens, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen. En vind je het net? De chill app te downloaden voor op die tablet. Of telefoon, om te naaien. Maar ze wel omdraaien, zo zie je het niet net toch? Of ze zeiden om te naaien. Om te naaien, vlog. Hey ho!